De skeeuw aan de Roomse Sint-Clemenskerke in Nes op het Ameland rint in de miljoenen. Juster is het oorbaande gebouw onderzocht. Mogelijk is het weerlicht de oorzaak van de brand van Tiesjetemoorn, maar dat is nog net oortoond. Morgen gaat bisschop de Korte naar het Ameland toe. De 6 vertochten in de hege beroepszaak Redmar Smedema binnen vrijsprutsen. De 16-jarige jongen verstoor in april 2010 na een vechtpartij in Club Q in Waardburgum. Jeder waren de vertochten door de rechtbank ik vrijsprutsen, maar nevens de advocaat-generaal van het Hof is de groep schuldig aan geweld en mishandeling. Er is nou dus weer vrijspraak. Klean en tekkers worden bracht bij de layoutenfotograaf Elske Riemersma. Zij houdt deze week een inzamelactie voor vluchtelingen uit Syrië. Het geweld komt uit de hele provincie. Na een week worden de klean en tekkers naar het rampgebied gebracht. Graffiti in de binnenstad van Ljouwert wordt daarna binnen 14 dagen vergeefs voorthellen door een skiermaakbedrijf. Mensen die het graffiti op haar huis hebben, hoeven haar daarvoor alleen nog maar te melden. De gemeente wil met dit plan de binnenstad skien houden. In maart is de eerste skiermaakactie. Jong geregeld sneeuwbuien, kans op gladens. De wind komt uit het noordwesten. Morgen ik nog een enkele sneeuwbui, maar ik zinne. Het wordt 2-3 graden. In de nacht lichte, ontmatige frost.